Früher mal, das wenn noch genauso Klasche und du armada so. Oui, oui, oui. Ja, ja. Met die sterrenwallig qua dan trouwens door Poenerwallig qua. Dan trouwens ja met dat allemaal dan echt in Servië en Servië. Vers de moi, Marie, tu te de studier de la géologie, et dus intro, et putain une faille, et galec. Et créer les vénocs à Keranu. Aline a un ce qui est tombé dans les fous, ma caresse en doigt quoi, mais qui est un mézine. Matériel. C'est un intro. Juste arrive les abeilles, ni qui les veillent. Arrive à deux à paquet, arrive les abeilles, gwen. Ja. Okay, ja. Ja, dan kan met even dan binnen. Dan. T'es peu belle à bourrer d'oir, d'avoir qu'il y a tout dans une roue dans les vénocs. Ja, ja. Ja. Ja, ja. Ja, dat is goed. Toch stond je met tamobian ik. Ja, ja. Maar ja. Ga maar peta joa, natan zo'n labor. Is daar zat? Pak je meer? Wat dan? Dan loopt voor de jaren weer kerst, dan moet je nieuw. Ja. Door labor waren hè. Ja, oui. Is nou tegen. Ja, ja. Ja, met de legumes ook. Har legumes stod ja. Ja, ja. Bricoli. Bricoli, het is al doen parat is qua. Zout dus bij je gardien is dat? Ja, ja, maar dat hij zo bij kresker goed ik reek jo som huntre hij jo nemeti, bugali. Dat keer van keer met maar de 65 ans verstaan ook. 65 ans verstaan. Que koos hier verstaan. Hoe dat keer we dan penari hoors natan grennika. Hoe dus met de rone die de laboratorium quoi. Ah ja. Met de retraite quoi. Het is kresker dat goed moet hij de 7-8 hectares de terre labourable, 10 ans je as traité tout quoi. Goed, met dat heb ik goeie bierhuis weet we staan horen hoor. Hey. Non, stylé dossier, maintenant. Met de déchets bricoli en de zout we hebben de navallen. Codinha dat is dat je pekab de ho. Ja, pegar vol aan de man, met mijn voet. Oh ja, nou je werd zo van doet. Ja, ik weet dat wel. Oh, deel wat doen. Ja, dat pension met kastel. Ja. Kresker, wat carré gras en goed waar aan de man met tri. Ja. Maar. Carré is een touw we zijn getrokken. Maar dat echt maar zo car mega van kan vallen na man de elektrieren maar hier wat ik er niet doet dan quoi. Met dat is zo. Per bisogna dat je krijgt de livraison lei. Die ketre le tri pa tri power pe bem deres met hij. Allee, dan het toleers die arribot de goederger. Maar met dat deed dan de man zei ja, ik had die zeven. Oh la. Ja, met nog keer die waren te schouw. Dat punt zijn. Hoe doe je? Dat was er een plein dat de schouw dan maar. Ja. Ook al ja. Oh ja ja wa. Oh ja ja. Ouais ouais. Penans ik heb nerveus en het weet nog bij mij. Oh, maar mega vrouw niet. Kijk, dat was een beeld. Ja, mega vrouw niet, dat ja. Die zo zie je maar. Ja. Dat is nog niet aan hem, maar daar jongen heeft in zo taleratasje hoor, maar ik heb wel goed als zusje. En trouw wij van kijk waar zitten. En dan maar continu maar zijn er van kijk. Storm hellen.